Het was dus een uitgebreide nota van de eerste voorzitter van het Hof van Cassatie, Guylain Londers, die leidde tot het ontslag van de regering. Volgens Londers heeft het kabinet van premier Leterme politieke druk uitgeoefend op het Hof van Beroep in de zaak van de verkoop van Fortis aan BNP Paribas. Luc Pauwels en Michael van Drogenbroek. Om precies 2:30 vanmiddag komt cassatievoorzitter Londers met zijn uitgebreidere nota in het parlement aan. Een document van amper 6 bladzijden. Maar wanneer het rond 4:00 onder de parlementsleden verdeeld wordt, is de verbijstering groot. Dus wij hebben net kennis genomen van het rapport van de eerste voorzitter van het Hof van Cassatie. Een rapport van 6 pagina's. En wat daarin staat is natuurlijk heel ernstig, onthutsend. Dat hoort echt niet thuis in een rechtsstaat. Vooral het feit dat de kabinetchef van minister Leterme blijkbaar via de echtgenoot van een van de raadsheren op voorhand was getipt over het negatieve arrest, valt erg zwaar. Want normaal moet die kabinetchef zo'n voorkennis onmiddellijk melden aan het Hof van Cassatie. Dat is dus niet gebeurd. Ja, het is absoluut bezwarend. Het staat er letterlijk in. Het is quasi ondenkbaar dat men zich op de kanselarij van de eerste minister geen rekenschap geeft een van de end van het lekken van het door de beroepsgeheim beschermde informatie. Dat is zelfs strafrechterlijk. Maar ook minister van Justitie Jo van Deurze deelt in de klappen. Hij zou aan de procureur des Konings gevraagd hebben om de behandelende raadsheren van het Hof van Beroep te vervangen. Een directe ingreep in een lopende rechtsgang. Van Deurze trekt onmiddellijk zijn conclusies. U zegt dat meneer Van Deurze ontslag zou nemen. Zal dit volstaan op basis van dit document voor u? Ik begrijp dat de minister ontslag neemt, maar ik begrijp niet waar de premier op wacht. Meneer Van Deurze, en dat siert hem, heeft onmiddellijk zijn verantwoordelijkheid genomen. En ik verwacht elk moment dezelfde reactie van Leterme. Dat kan bijna niet anders. En iets na 5:00 biedt Yves Leterme dus een ontslag aan. En meteen ook dat van de hele regering.